the best. From West. Mama's mis, mama's mis, zit in papa's kindje vind. Toch niet hard op dat je feest van me. Een leuk brabel naar krabbel van je weld. Maar aan de overkant van het publiek is er niet gesteld. En lijkt dat je wel, fuck die shit, Tommy hij zag aan. En kom maar op, ik zie hoe dat stond. Heel niet te staan, what the fuck is dat? Laat het ons jellen weer een ram. Dat die voor hun masten, voor die poeder in de kam. Ja, zet op de volle hun voet. Ja, op links stond het op, het rechts aan over rechts, rechts, links en je smoel. Ja, what the fuck is dat? Zeg, willen what the fuck, man? Fuck dat. Shit, ik weet niet meer wat hij spit, want als je in die stam vol vrienden. Maar zeg, kom, en dat is shit. Fuck iedereen is shit, want dat is zeker te winnen. Ik blijf het deuren hot, ik blijf het deuren spit, maar ik heb het niet. Ik blijf het deuren spit, dat is niet op je niet. Omdat je zo met zit, zet je skin niet. Let's have that! Let's have that! The reply, go! Check naar de fucking trip, check naar de dromen, check naar de plek, naar even gooien. Check naar de dag, leg even aan de hand. Ik maak naar vakant, naar Walter de hand. Maar dat is jullie kans, maar dat naar dat bezig. Waar is de bom nu beland? In de rode literaire op de fucking Taliban. Ik weet niet wat, maar dan is je mijn hak, dan is je mijn straf. En in de doodzakken, ik ga naar de fucking fotograaf. Met mijn fucking bek, met mijn jet, met mijn slip, chop mijn steek. Ik ben de spin en ik zie in de bok en wat het is. Dan is het hand, dan die bok naar kou, het is moment. De dag voelt me niet meer vreemd. Dan is het die zak, de pak zak, ik weet niet wat. Maar in de nacht, dan uit de bak. In de nacht, hoe moet je daar nu kan? De knap in de druk, voor de vrek moet en mensen aan. In de nacht, ze raakt, het is lelijk. En dan zo hoe je alsjeblieft neemt. Dan achter hun ogen, maar dan is ze weer zo ver. Maar dan is inderdaad verder van de stem. Yes, sir! Alright! Ja, maar over de butt zit dan. Oké, ik heb een butt zat, want ik heb fucking hoezoor. Lek hier, mis, lek hier, die kun je niks van. Ik durf het deur nog hot met mijn multis, bij multifunctioneel, volgens de mijn zak aan. Ja, weet je dat je zag, hot de wind, komt aan de andere kant erin, en krijg de fucking lak aan. Hop je het de zak aan, dan ga je opeens van weet je dat ons hier in 20 keer en zeg ja, dus we hot zit. Ik durf het deur erin, maar leg ik erin, en al die fucking andere ding, van wie het de zak aan, want ik zie een wakkie 20 keer het steek. Op gelukkig zijn, want van ja, die dans weer. Hoe je dat je zegt dat je fucking deed. Dan geef ik al geen los met me, ik zei hey. En dan mijn trusty, en trusty, fuck hier. We zijn een fucking rust hier, wat zie ik niet? Doe je fucking kop aan, hè? Zeg, fuck die shit, man. Ik ben als speur, net ik een micro. Alle had je meegekregen, maar hoi kapot van mijn stiel en flow. Van hier, van in een zak aan, 20 dus get zelfs maar ik heb er nog hoest aan lak aan. Let's have that! Bitches ook in de modderstroom, die naar het land van fucking in, ik ga loon. En dan kan de fucking van de zette mens, want die kerel, ik weet niet, die mensen van het recht. Men is een mens, die mens, ik weet niet, die kerel is die fucking hier. Dus één, wat die het overkomt, loopt dat die kerel hier wat zo, dat is dat. Die kerel is zo met een fucking riem, zo, dat is just een uur die kerel is de fucking af, dat is de blok. Die mensen, ik doe niet de bitch, de afwas, maar dat is een winner, die niet, hij recht in nu, maar de kracht, die kerel doet een afwas voor je. Wat niet in de dood kunt zien, wat niet, hier met de kleine pik, maar niet in de dik, in de dood, die van de recht kan je goed, maar niet ervan. En nu in de dood, je wat op je doen, een boer dat ze hier, en in de dood, ja de kerst op de dood is een pijnlijke woord. Let's have that! Let's have that for that team! Let's have that! Yes, thank you very much. The best. From West. Interessant! We hebben er ook eigenlijk niet zoveel van verstand. Dus we zoeken wel een keuze, maar we zijn niet zeker van de keuze. Dus MC's niet zijn om een derde keer te gaan. Round 2. Dit is een halve minuten. 30 seconden. 30 seconden. Ça va? Dit is zo nice, motherfucker! Alright,
weg man. Van hier tot de man, dat is een ver einde. Maar die niet dat je iets kan weten is gewoon een truc dat je echt begeneert. Maar shit, het is lekker brothers en je juist niet verkeerd. Dat is dat juist gedaan, maar inderdaad is niet jong. Maar jongen gedaan, maar je klees. Jessa! Nee, ik zal verstaan. Nee, dat wel verstaan. Oké. Goed. Next MC. Als ik verstoor, dan moet je present like waar kom. Voor die stem die hun deur te zorg ben. Ik kom me niet zo over jouw games, want ik maak het meer op dag. Ik kom niet voor zo'n shit mens. Ik doe het anders, ik kom me anders. Het is anders, lekker lekker, zoveel als niks geschikt. Verstoor je dan dit, het is was Frans. En als je het niet verstoort, wil je present. Ik heb door just een NSC. Ik leg dat niet onder jury, want dit woord is als een niet. Ik denk dat ik sta hier, misschien is het ik ken wat kool. Want het is verwarrende tool, het is rechts hier een fix en goed voor niet. Shit, back and lost and quit. Dat is een seconde, dat klinkt langer en dat is shit, maar fuck it. Als hij dan net, dan net te plan, kijk in de stapit. En het wordt ons allemaal zo blum hoor. Next up nice for the boys. Ja! The best. From Boston. Hey, wat te doen? 3, 2, 1! Yes, boostbus! Best! De best van 2 aan de volgende ronde! Goed gedaan, goed gedaan!